Hi, vandaag staan we aan het Papendongbos in Lint om mijn zakmessen met elkaar te vergelijken. Ik vergelijk vandaag een Opinel nummer 8, een Victorinox en een Leatherman. Take 3. Het zijn 3 heel verschillende zakmessen met hun eigen voor- en nadelen, maar alle 3 super kwaliteit. Wanneer je een zakmes cadeau wil doen aan iemand, dan als je die persoon niet heel goed kent en die heeft geen heel specifieke hobby zoals jagen of vissen of fietsen, dan ga je meestal op zoek naar een allround mes. Dat is het soort messen dat ik zelf ook liefst heb. Ik heb geen heel uitzonderlijke hobby's, maar ik heb wel graag altijd mijn grief bij, mijn zakmes. Tussen ons gezegd en gezwegen, die Victorinox die is eigenlijk niet van mij, die is eigenlijk van mijn vrouw. Het is te zeggen, ik heb die haar gegeven toen zij voor een jaar in Italië op kot zou gaan. Misschien geen heel romantisch cadeau, maar wel, wat dat zij toen apprecieerde, een heel praktisch en nuttig cadeautje. En ja, nu gebruik ik dat terug. Ze heeft er nog niks van gezegd, dus dat zal wel oké zijn. Ja. Om te besluiten misschien. De Opinel neem ik mee als we op vakantie gaan. Als we gaan wandelen, voor brood te snijden, choco te smeren, fruit snijden, groenten. Perfect. Scherp, een heel scherp mes. Ook een mooi groot lemmet. En ja, het weegt bijna niks en het is ook heel goedkoop. De Victorinox, zo het officiersmes, dat neem ik altijd mee op vakantie. Bij een vliegvakantie moet je eraan denken, steek dat niet in je handbagage, want dan zijn je dat kwijt. Steek dat in je ruimbagage. Maar dus dat pak ik mee. Ik vind vooral het schaartje echt heel nuttig. Een aantal van die toeltjes die zijn ook minder gemakkelijk. Je hebt er zo een naald en met zo'n gaatje door en een draad in te steken. Ik kan dat nooit gebruiken om te naaien. Ook voor de touwen op te rekken is er zoiets bij. Kurkentrekker is er nog van deze tijd met al die schroefdoppen en zoveel wijn drink ik toch ook niet. En als je dan vraagt, James, wat vind jij van die echt heel dikke Zwitserse messen? Want die zijn er ook, zo messen met echt heel veel functies. En wel, ik zal u dat eens vertellen. Ik vind die niet zo gemakkelijk. Ik heb een mes dat een beetje dikker is dan dit. Dat valt nog net mee. Maar van zodra die te dik worden, dan steekt je dat in je broekzak. Dan wordt dat geen zakmes niet meer, dan wordt dat een mes waarvoor je altijd een draagtas voor nodig hebt. Maak maar eens een bril met een fijne schroevendraaier. Als daar zo een 400 gram zakmes boven zweven, dat werkt niet gemakkelijk. Dat is goed voor in de boekjes. Dat ziet er heel chic uit, maar dat is niet praktisch en wel heel duur. Koopt u dan een multitool? De multitool heb ik eigenlijk het meeste bij. Wanneer ik ergens ga helpen verhuizen, wanneer ik met de fiets onderweg ben, gewoon op uitstap, heb ik dat meestal bij. Niet altijd in de houder, dus niet altijd met die extra bits, maar gewoon los in
broekzak. En dan zit daar een clip aan, dan kan je dat mooi aan de rand vastmaken. Ik vind het toch echt wel het beste. Dat is het meest veelzijdige natuurlijk. Hè. Ja. Je kunt er je handen aan warmen. Dat klinkt een beetje onnozel misschien, maar dat gaat wel echt. Mensen die ADHD hebben en die willen met iets prullen, prullen genoeg. Je kunt je daar het minst gemakkelijk aan bezweren. Want er zijn 3 types veiligheden op. Voor het mes te lokken. Als je de tang gebruikt, kun je het mes ook niet openklappen. Dus je kunt dat niet per ongeluk doen uitklikken en zo. Die rangschikking komt dan natuurlijk ook terug in de kostprijs. Zo'n Opinel, daar heb je voor denk 14, 15 euro. Die Victorinoxen, dat begint, de hele kleine mesjes zijn ook goedkoop, maar het officiersmes €1,30, 35 en dat gaat ook echt heel ver. En dan die Leatherman tools of andere multitools, rond de 70 euro begint het ook wel. Maar dan zou ik toch wel gaan naar een mes waar een hoesje bij is, eventueel extra bits. En dan zit je toch rond de 140 euro. Beslist vooral zelf. En ik zou zeggen, tot de volgende.